Hey jongens, en welkom bij een unpackje, omdat Siep net unpacken gaat. We hadden geen belezing voortekst, Joert. We hadden wat oors. Laten we er valt mee inspringen. En daar ben we weg. Phantom Rage. Ik heb een box gekocht bij de Kein, omdat ik de Kein graag nog even supporten hoor. Volle oors hier zeker net. Ik wil graag reizen op de deallist aanpakken, maar die box ben net met de Fins. Die kost je nou 144 plus. Er zit het naar deerspul en zo in. Het is geen basic vortex, dus we weten eigenlijk alles wel wat in deze set kan zetten. Maar nogmaals, Siep, jongen, we hebben een packje, dus we moeten er zelf mee. Hè? Here we go. Ik hoop op een Starlight rijden natuurlijk. Siep had moffel. Magical pak. Tribergates, ik ben een beetje vergeten dat die in zien. Geonator en een Ultra off the bed. Virtual World Lulu. Ik denk dat die nog steeds wat duur is. Dat 4 die nog naar de band gewoon had, zit nog steeds wel een €15 kaartje waar. Dus dat is een goede poll. UA kaartje, Mutant, Jabbing Panda. Ik wist vergeten dat de Mutants die ik in zet, dat Mutants zeker net een goed kaartje om te pullen. Maar de eerste Ultra dus een Lulu. En ik denk dat dat zelfs misschien wel de beste Lulu is. Van Secret hoop ik op mijn Zeus, maar we gaan zien. Tri-Brigade Standoff. UA. Mutant Beast als een super. Daar hebben we net heel erg plezier van. De rest van deze kaarten, die comments, we hadden ik al eens een keer eerder op het kanaal een packje die van deze set. Toen hiek ik voornamelijk de Tri-Brigade Secret. De Tri-Brigade kaarten. En helaas binnen die al je versopen in een bakwetter, want die ben op straat van dat ik bij mij kwam. Dus al deze kaarten ga ik nou voor het eerst. Tri-Brigade, Rogel de Silver Shell, Penguin Brave, werd Dex van toppen om hier of te reden. Memes. Lily en een Dual Avatar Fist. Dus ik echt een archetype van waar iedereen hard on hard gewoon omdat die in die kaarten zien wel in de box. Er zit ik net volle interessant tussen de comments. Ik weet net altijd iets interessants in de super zit in deze set. Steengriefs. PK zit hier ik in. Dus ik zou eigenlijk weer een beetje vergeten dat wat die in zit. En de Secret, de eerste warning point. Ik weet net wat je van vind, maar het is een €10 kaart. Oké, het is natuurlijk niet de beste secret, maar de vanuit gaan dat elke box een minder secret had en een goede secret, nemen we dit maar gewoon een minder secret. En dat er goede nog komt. Ik ken een speel hier een aantal van mijn trapdecks, maar ik vind hem net heel erg geweldig. Het is oké. Het is een oké kaartje. Schijnt naar de huidige waarde van de box. Hoe zei je dat deze box tot nou tot €24 is, maar dit is het wat kaarten. De Lulu en de warning point. De rest dat nota ding en Floydburg. Die Conjurer, Raid Raptor, Heal Eagle, Mutant Cry, Tri-Brigade Standoff en een Allow. Het is net echt mogelijk om een complete virtual deck hier te halen, je deck over misschien. Maar volgens mij ben ik King Long en Chuche Supers, dus al een pro daarvan haar. Ja, dan mag nog een Lulu's gaan, maar voor de rest is dan wel redelijk akkoord. Nog een Lily, Hanabe, Virtual World Juju. En nog een prutte niks. Gewoon prutte superslot voor de Virtual World, heb ik het idee. Dan ga ik gewoon lekker verder. Kinglong, Tin Common, dat had ik niet door. En weer een Ultra, Raiders Wing. Ik heb geen idee dat deze kaart goed is. Ik show hem letterlijk voor het eerst. Treat it as a Phantom Knights and Raid Raptor. This card is in the grave. Detach one from your dark Xyz. Special summon this card will banish it when it leaves the field. Once per turn, Xyz with dark, bla bla. Volgens mij is dit echt een hele matige kaart. Hij had alleen nog het effect dat het in graf light. En het zwaar ervoor in Xyz net target kan worden door card effects. Het is net goed. Ik had het idee dat die ik qua waarde gewoon net goed geweest. Een Geonator zie ik in deze set. Dat is nog wel een grappig kaartje trouwens. Ik ken het genoeg Geonators haar eigenlijk. Zeer teleurgesteld door de ultra's.
zeer teleursteld. Lulu is een goede ultra, maar tot nu toe alle hallo's al aan één kant van de box. Dus de box is rap. Misschien hebben we extra ultra's, wat weet het. Wie aan? Tribegate Carriers. Volgens mij is dit een beetje duur aan. Ik weet dat Wouter deze nog graag hebben vanwege token material. En dat snap ik wel, want het is echt een beest. Nee, Fractal weer de duur. Ik zit even te denken dat het duur weer. Maar Fractal is duur weer aan. Hier in de vorige box van Phantom Rage wel, maar dat weer een ultra. En die is dus verzopen in een bak water. Dus die is nou niks meer waard. Mijn neefje die had die bakkaarten gekregen. Ja. Wat loeren op achtergrond. En een UA Hyperstadium. Ik weet net dat ik Wouter er nog maar liep maken, maar het is waarschijnlijk net. Alhoewel de Proxy game is nog steeds sterk in onze speelgroep. Shout-out tot iedereen die het meespeelt aan Fusion Proxies in 40 kaartendek. Dus even zien, dan bij UA stuff, King Long en een Nyan. Ik is super. Ik scoop de comments even een beetje, want we hadden een keer ja, deze box die op het kanaal. En honestly, comments in deze set binnen net bijzondere comments die je uit, I guess. Nog een ja. En nog een ultra, de Dark Matica Ashian. Ik ga deze één keer spinning worden in een list die topte. Artwork hyper stoer, maar ik ga net het idee dat het een goed kaartje is. 3 ultra's. Is dat normaal? Is dat gek? Wie het 4 ultra's in deze set? Ik weet het echt niet mee. Gewoon 3 ultra's en een secret aan één kant van de box. Dus ik ga nog een prutte super zien waarschijnlijk. Geo. King Long en een Mutant Mist. Ik wil net een volle Mutant kaarten zien. Ik ben er heel blij mee dat ik wat Tribegate kaarten zie en dat ik het misschien nog als score een keer kwijt kan. Of wat dan ook. Hier nou de andere kant van de box staan. We gaan zeker nog een secret te goeden. Let me die dikke zoe zien. Of een Starlight. Ik ken nog steeds. Ziet dikke komen. Noble Knight Captain Oliver. Noble nog steeds een goede deck, had ik begrepen, maar ik heb geen idee wat het doet. Ik weet wel dat die Oliver daar net al te belangrijk is. Van die deck 80% Warrior Extenders. Keep it on, ja. Red Raptor Strangle me, daddy. Please do not cap that. Oei. Wat is de volgende secret? Afhankelijk van de volgende secret en de prijs van de ultra's. Oké, even een beetje quick math. Ik zeg deze fusie, die 10 dus 24 euro. Die, nou wat, 4 euro? 4 wij, die Dark Matica kaart. Stel dat is dan is de 30 en deze, nou ik denk 2 euro ultra. Ik kan me even vaststellen dat die het weer is. Moving on. Gizmag. De minste Gizmag dat nou taal ik. De Ferocious Fanged Fortress. Je hebt mooi ergens in een mapje voor altijd ooit nog eens playable wordt, maar ik geloof dat die kaart zak kijken is dat we dat nooit weer worden. Long. De ding heet long. Oké. Nice name Konami. Long. Ik moet het hier weten wat er lang had. Productiekwaliteit die is trouwens steeds omhoog met het filmen en het video editen. Die proberen nog eens wat. Alweer een Lily. Van mij hebben we daar one placer van Polt nou. Nog een TG. Een Conductor of Neftus. En ik dacht dat een Mutant kaak begint. Dit is pas kaak. Dit is kaak. We beginnen die inlezen. Even zien hè. Nou, dit zijn nog 6 packs. We moeten nou secrets zien. Ik verwacht die voornamelijk voor de super genomen. Let u die Starlight zo zien. Mutant Arsenal. Op dat moment dat ik net gelijk Mutant. En dan kreeg ik voor een Mutant. Het deck doet echt niks. Let's go.
Dual Avatar feet. Getting just by the feet. Lekkere bak comments aan de kant. En nog steeds geen secret. De linkerkant van de box maakt het spannender dan de rechterkant van de box. Laatste 5 packs. Let's go. Red Raptors Phantom Knights Claw. We proberen gewoon alles van die namen erin te huffen. Ik heb deze super nog net een keer jong trouwens. Detach one Dark Exceeds Material, Negate and Destroy en activeren het monster effect. Ik weet net dat deze searchable is in Phantom Knight, maar iets van Boots of Dark. Ik had het idee van Wol. Dus het is een monster negate als een Exceeds hast. Het is net slecht. Ik vind hem net slecht. Misschien in hele dedicated PK builds, dat is hem ingespeeld. Of in Raid Raptor builds, maar ik weet niks van Raid Raptor af. Ik geloof net dat dat deck ooit relevant had geweest. In de meta. Nice 4 packs, let's go. Raiders Knight, alweer een ultra. I'm not liking this. Alweer een ultra. Ah, het is de 4e ultra al. Nou, misschien zitten er wel 4 ultra's in de set. Ik maar hopen dat ik nou een secret krijg. We zitten op in je secret, maar in ieder geval een mooie ultra. En misschien wat Jilburg. Ik weet dat deze ingespeeld wordt in PK build. Ja, ik heb hier zin om het effect te leiden en we zien de camera focussen wordt. Hij is wel super cool. Dus dat is iets. We zitten op 4 ultra's en in je secret. Nogmaals een beetje rekenend. 15, 24 en 34. 10 hier? I don't know. 12. Dus ergens in de 40 euro range zoek ze deze. Ik ga net market check van tevoren. Nog 3 packs. Dus het maakt nog een goede secret wijze dat de box een beetje uit kan zoek ze deze. Hij is 3 packs. First World long. Ik zei eigenlijk niks zie, ik dacht, Zeus? Zeus, is that you? 2 packs. Ik hoop ook nog een secret. Konami, don't do me like this. Oh, here we go. Joyous Melfies. Waar, maar die Xyz in de rij of in de superslot. Ik ben echt even niet onder de indruk van dit Zeus. Laatste pack uit de box. En we missen nog een secret. Kom op. Laat het please net een box wijzen, maar met één secret. Dat moet zwier pijnlijk wijzen. Siep jongen, ik hoop dat hij een leuk beter gaat dan dit. Die unboxing, ik zag het, oh my god. Infinity Wildcat. Nerval. Penguin Brave. Ark Rebellion Xyz. Toch nog een secret. En een hele mooie secret. Alderheren, laatste pack. Ik ben echt bang dat we hem even strak in de baas gaan krijgen. Maar we gaan hem net in de baas krijgen, we gaan nog een secret. Net de Xyz secret dit ik zie, hoe gotta be honest. Maar ja, wel een prachtig mooi kaartje. Ook niet net vergis dat het is een Monster Effect Negation. Werk het is maar die nee rank-up kaart. Ja. Wat maar we hiervan zeggen? Is dit een goede box waard? I don't know. 4 ultra's, dat zullen de standaard wijzen. Wat is die burg? Ik heb geen idee. Ik denk dat als ik dit al die verkeepje op market, dat de box wel uit zal kennen. Maar het is een beetje... het is een beetje krap, het is een beetje krek om de supers. Ik vind net echt dat er iets bijzonders in de superslot zie. Iets als een yen is misschien nog 50 cent of zo. Nou, woehoe. Die Tribegate kaart is wel stoer kaartje, maar verder dan dat ik niks natuurlijk. Echt lackluster supers in deze set, zou ik zeggen. Nou ja, de kamers wat ik al zei, Geonator is grappig, vind je dat mapske.
Sommige mensen die willen spelen, want die hebben gewoon extra backspace om monsters te swappen. Maar hoors dan dat ben ik bang dat dat net al te volle wurg is. Dus dit is het, jongens. Dit weer dan het packje. Ja, het is een oké box. Er zit net heel veel in wat ik zelf heb. Dus dit gaat waarschijnlijk gewoon al op market. En wie verkeep je van ongeveer de boxprijs. We gaan een beetje in de min. Maar ja, ik vind het leuk om dit te doen. Dus dat scheelt dan goed dat ik net precies uit te kennen. Maar er straks even wat sleeves omheen. Al weg hier Starlight. Ik wacht hier nog steeds op mijn eerste Starlight pon. Ik keep hier natuurlijk in case. Maar het zal toch een keer gebeuren in een van deze boxen hier benenkjes. Like, subscribe, dat soort onzin. En ik zie je bij het volgende unpackje. Hey jongens, nog even zo'n liedje edit erachterom, want ik kan ook card market zien van de prijs en ik denk ik vertel het nog even. Raiders Wing, 50 cent. Raiders Night, 50 cent, dus dat is een dikke euro. Dark Medica Ashishan, 12 cent. Beste ultra hoor, dus het zit al op een dikke euro. Warning Point, tussen de 4 en de 4 euro, dus dat we 4 6 en wie nog een beetje besparen. Ark Rebellion Xyz, 4 euro. Dit zit al op een dikke euro. En de laatste kaart, de Lulu. Wie het duurst van al je? Dufje. Dus de complete boxwaarde qua de hoogste rarity, wie 27 euro op de Commons en de Supersnij, horen we hem strak in de baas. We gaan heel strak in de baas. We beginnen stevig in de min. Zie, als dit zo is, ik maar hopen dat het bij die betere gang is. Tot de volgende keer.